Bij de rotonde aan de Waardwei in Dokkum is een aantal fietsers de afgelopen weken hut onderuit gaan. En ze hadden daarbij flinke verwondingsoproen. Morgen precies 2 weken alleen ben ik hier door de kap gegaan met de fiets. Ik kijk het zelf niet eens in de gaten, maar in één keer like. Het was super glad. Het was krek een beetje begonnen te rijden. Nou, het was ook een beetje ware zuur. Net heel droeg, maar eigenlijk net heel wierd. Dus ik dacht van nou, het valt wat daar. En ik kreeg een beetje haast, maar ik eerlijk zeggen. Maar ik stond in de Rabobank daar en ik lei en ik ben weer opstaan en ik ben naar de Rabobank daar fietst. En toen zei ik in het ruut dat ik een straaltje bloed hier. Nou ja, en toen bleek dus dat ik toch meer hier dan ik dacht hier wat kabel. En op een gegeven moment had ik een heel blauw eeg. Ik ging om zo'n uur naar mijn werk daar, de bibliotheek in Dokkum. En ik kwam er aan rijden en alles en dit en dat. Ik moest stapje van de auto. En toen viel ik mijn achterkant ook liedje. En ja, zo heb ik eigenlijk zijn rug uitgaan en ze skielt door het asfalt heen. Een hele holle die we helemaal liepen. Ze had op 3 plakken met de hechtjes en plakken en alles en dit en dat. Ik had nog, eigenlijk zat ik hier veel steeds, maar had ik nou net eens echt gevoel wat er in mijn holle of iets dergelijks. Ik dacht er is eigenlijk niks los of iets dergelijks, maar er kwam een vrouw aan en die zei ze mij van, nou ja, die hele holle leidt hier. Nou ja, ik viel op een holle en toen ging ik oer op bloed en al. Ik zei, nou ja, en toen ben ik opvangen door de spaarjaren gelukkig en alles. Maar het was in ieder geval heel erg verschrikkelijk, dus ja. De gemeente Noord-East-Friesland zocht op dit moment naar de situatie, maar kent er verder nog niet toe sissen. Jeltje en Wilma weten wel wat er gebeuren moet met de rotonde. Nou ja, ik vind eigenlijk dat ze iets maakt, maar dat er geen auto's rijden. Want het is wel heel mooi bedacht daar, maar ja, het is te gevaarlijk. De auto's die komen erom en de fietsers en dan ja, ze gaan het in de gaten dat de fietsers eigenlijk eerst maaien. Dus ja, ik denk dat er daar toch echt een heel veel ongeluk gebeuren. Het is er in ieder geval wat om dwang in en dat ze misschien sowieso het reden asfalt eruit halen. Want dat is gewoon echt weer, het is gewoon spek en spekglad. Want het wie op die dag het wie wat mistig, het wie wat reinerig en alles. Nou, en zodra dat gewoon gebeurt, het is echt verschrikkelijk. Dan gaan er saffelen mensen eruit en ja, en dat wie ik dus ook.